Ik sta hier op het proefveld. Ik zal eens even wat laten zien hoe het erbij staat. De plantjes uit het zaad hebben goed de groei te pakken. Dan heb ik hier wat plantjes staan van het hybride rest van Solinta. Deze, dit pillenzaad, heb ik rechtstreeks in een treetje gezaaid. En later deze plantjes hierin verspeend. En deze heb ik eerst in een zaaibakje gezet. Toen verspeend in treetjes en later hier op de rug gezet. Die zijn aanzienlijk groter. Dan heb ik diezelfde hier ook op mijn proefveld gezet, op pootgoedafstand en op consumptieafstand. Om eens te kijken wat voor opbrengst dat eronder kan komen. In vergelijking heb ik ook wat zaad wat ik had, wat plantjes van opgetrokken. En hier ter vergelijking neergezet. Als je dat dan vergelijkt met het normale gangbare spul, dan moet er nog wel wat gebeuren, wil hier opbrengst van komen. Dan staan hier de eerstejaars klonen. Iedere plant is hier verschillend. Staan per kruising bij elkaar. Dan kan je wel zien dat de ene kruising beter ontwikkelt dan de andere. De ene looftype is ook mooier dan de andere. Ga ik binnenkort de hele rare types een beetje uithalen. En de rest die bekijk ik tijdens het rooien. Normaal gesproken met selectie dan zoek je enkele uitzondering tussen een hoop gezonde planten. Maar hier de eerstejaars, daar heb ik maar één plant per stuk. Dus dat is dan soms wel eens moeilijk om daar de ziek uit te halen. Dat zijn hier allemaal verschillende planten. Deze dat moet toch een bonte wezen. Dus die moet er toch wel even uit. De normale aardappelen, zoals wij die kennen, die zijn tetraploïd. Er zitten alle eigenschappen er een viervoud in. Maar een hoop wilde soorten. En ook om wat resistenties binnen te halen, die zijn diploïd. Die geven in het algemeen een beetje smallere blaadjes en minder groeikracht. Nou is de kunst om dit zover terug te kruisen dat er weer opbrengsten zitten van de tetraploïden. Nu zijn dit nakomelingen van een tetraploïde en een diploïde. Soms gaat het mis met de geslachtscellen. En krijg je uit tetraploïde en diploïde, krijg je toch tetraploïde planten. Deze hebben wel de eigenschappen van de diploïde. Maar zo te zien zijn al die smalle blaadjes en die kleine plantjes, die zijn hier al weg. En dan staan hier de ouderejaars. Die zijn mooi ontwikkeld de laatste week. Twee rijen die staan op ruime afstand. Dat is later voor consumptierooi. En de eerste twee rijen die staan op pootgoedafstand. Plantjes op het erf, die vallen nog niet allemaal mee. Er zit niet zoveel groei in. Er ligt natuurlijk ook geen kunstmest op. Maar het is ook erg afhankelijk van de kruising. Sommigen doen het wel. En anderen dus een stuk minder. Laten we maar hopen, als het een beetje warmer wordt, een beetje droger wordt, dat het beter wordt. Zoals je kan zien, bij de bonen is ook nog helemaal niks. Kou en nat. Bedankt voor het kijken.